ons. Wat ga ik vandaag doen? Oké, ik heb dus al heel lang, maar als ik zeg heel lang bedoel ik ook heel lang. Ik bedoel van in het 4e leerjaar of zo. Heb ik ooit in de expo, wel, dat weet ik. Zo'n lange boeken. Maar ik ga dat boek niet lezen. Toen had ik daar ooit dat fantastisch boek gekocht. Het is geen boek voor te lezen, maar ik heb het dus over dit boek. Nu wat? Het boek met alle antwoorden. Broekjes dicht doen. Het is dus de bedoeling eigenlijk aan dat boek dat je daar eigenlijk vragen aan stelt. Like ja-nee vragen. En dan gaat dat boek antwoorden. Oké, dus wat gaan we vandaag doen? Ik heb hier een paar vragen staan. Heb je nog iets te zeggen? Oké, dus we gaan beginnen met de eerste vraag. Hè. Ben ik leuk? Ja. Dank u. Maar ik vraag het niet aan jou. Maar je bent toch leuk, hè? Oh, dank u. Zie je? Ik ben niet alleen leuk, ik ben superleuk. Ben ik ook mooi? Ja. Het is belangrijk. Natuurlijk is het belangrijk. Duh. Ga mijn broer ooit zijn voorhoofd van voor de camera halen? Waag een hokje. All around me are familiar faces, worn out places. Ga je zo blijven zitten, lieveke? Dank u. Stop daar nu mee! 7, 8, 9, 0. Maar stop! Wat doe je? Stop! Blijf ervan! Gaat KFC ooit naar België komen? Je zult een compromis moeten sluiten. Dus compromis moet sluiten. Wat ga ik moeten doen? Ga ik moeten 30.000 kippen kidnappen? Zo de beste kippen. Dan zeggen we, oh dat zijn goede kippen. Oh, die zijn alleen maar verkrijgbaar in België. Oh, we gaan naar België verhuizen. Zo moeten we geen leveringskosten betalen. Blijf eraf! Als je wel kipjes hebt, dan ga kipjes op jouw kaka nu eitjes. Doe een light skin face. Hey, doe een light skin face. Hey, doe een light skin face. Je zit daar en je zwijgt. Nee. Doei! Ja, doei. Ga ik ooit mijn angst voor duiven overwinnen? Houd je aan je verplichtingen? Nee dus. Ik weet het niet. Heeft Miss Jackson ooit de excuses aanvaard? Verspil je tijd niet. Ja, eigenlijk, het is mijn probleem niet, hè. Nee. Was Justin Bieber te laat om sorry te zeggen? Geniet ervan. Sorry. Dat heeft daar nu keer niks mee te maken. Nee toch? Gaat Frank Ocean ooit nog een album droppen? Het zal een genoegen zijn. Natuurlijk gaat het een genoegen zijn, maar gaat hij dat nog doen? Ja of nee? Luister aandachtiger, dan kom je het te weten. Oké, ik ga hem dan misschien terugvolgen op Twitter. Gaat Siri ooit beter leren beatboxen dan dat ze dat nu al doen? Daar kun je zeker van zijn. Dank u, Apple. Echt waar, want Siri, sorry, je bent echt slecht in beatboxen. Zou ik 1 week zonder sociale media kunnen? Je zult er wel wat voor over moeten hebben. Nou, natuurlijk ga ik er iets moeten voor over. Mag ik dan straks een snoepje? Hey, chantagemannetje. Oké, gaan we ooit Marlijneke van Samson zien? Hoe dat ze eruit ziet? Doverd. Je zult teleurgesteld worden. Oei, het is heel lelijk dus. LOL! Eerlijk gezegd, vroeger was dat boek zoveel leuker. Nu vind ik het echt kapot saai. Dooiehoek! Wat moet je zeggen omdat je zo stout was? Ja, doei. One op stem en ik heb een keer in een auto gezet en ik had een keer een dier gezien, een koe en een paard. Als je nog vragen hebt om ook aan dat boek te stellen, smijt ze hieronder, stuur ze door, schrijf ze op een blaadje, stuur ze op. Zoals dat ik zei, ging je inderdaad meer zien van deze twee en dat is er nu dus gebeurd. Dus als je nog meer wilt zien, zeker subscriben als je dat nog niet gedaan hebt. Vraag als ze een blauw duimpje willen geven. Steek je duim uit. Zouden jullie alsjeblieft een blauw duimpje willen geven? Dat zou ik heel erg fijn vinden. Hihihi. Kwam echt recht uit haar hart. Ik heb er totaal niet uit luisteren of zo. Voeg mij zeker toe op Snapchat. Daar kun je natuurlijk ook je vragen voor het boek sturen. Om af te sluiten aan wij nog dit prachtige liedje dat altijd in onze auto speelt. Dat ze helemaal van buiten kent.
It's a no from me. Wat heb ik nou willen? Wat, Nog een keer even kort herhalen. Stel je vragen hieronder. Like, subscribe. Hij zwijgt. Voeg mij toe op Snapchat. En totdat ik er weer zie. Doei! Doei!